Carnaval, het feest van de zotheid. Van hossen en zingen tot je schor wordt. Een volksfeest waar rangen en standen wegvallen en iedereen verbroedert. Deze winter is alles anders dan anders. Maar al zal het stiller zijn, het carnavalshart blijft kloppen. Hartstikke idee. Ziet hem blij staan, man. Menneke. We zijn een fotoreportage aan het maken met de burgemeester, de voorzitter van Stichting Kielegat en Prins Arie. En dat doen we eigenlijk elk jaar, want op de eerste pagina van de Kontklopper, de carnavalskrant, daar staan altijd de 3 bazen van het Kielegat, zeg maar. Dus daar moet altijd een mooi plaatje bij. Nou, dit is toch super? Ja, dit is top. Een fotoshoot op het bordes van het stadhuis voor de Kontklopper. Dat is de carnavalskrant van Breda. De 51ste editie alweer dit jaar onder de naam Kontklopper. Maar we hebben echt heel veel oudere edities waar ze allemaal andere namen hadden. En die edities worden zorgvuldig bewaard in dit Bredase Carnavalsmuseum. Hier vind je alle attributen die ooit of alles te maken hebben gehad met de Bredase carnaval. Waaronder de medailles, de pakken, de carnavalsblaadjes. Ja, eigenlijk de historie van de Bredase carnaval. Het begint in 1948 met een kruisje en 49. En dan krijg je voor heel veel verzamelaars de gipsen koppen van de jaren 50 tot 55. Die zijn zeer zeldzaam. Vooral de gipsen kop uit 1953 is een bijzonder exemplaar. We zouden het carnaval gaan vieren, maar 2 weken van tevoren hadden we de watersnoodramp. En toen hebben eigenlijk alle carnavalsteden besloten om gewoon, waaronder ook Breda, om carnaval niet door te laten gaan. Ook toen dus geen carnaval, maar de krant die kwam wel uit. Er stonden advertenties in en daar bracht geld op en daarmee wilden ze normaal gesproken in Breda een carnavalsfeest organiseren. Ze hebben dat nu, in de krant hebben ze foto's gezet van de watersnoodramp. En de opbrengst van deze krant ging nu naar het Rampenfonds. Oh, hij komt uit de tv? Ja. En daarom die veren die moeten niet hoog, want dan schieten ze over de tekst. Dus dan trek ik die naar beneden. Ik kan er Spring maar, je kan erbij. Ja. Ja, oké. En jij komt lekker uit je tv'tje. Oh, daar is die hoor. Onze prins. Briljant echt. Ja, ik ga het even aan Anouk laten zien, want dan weten zij wat we aan het doen zijn. Ik denk dat juist dit jaar is het juist fijn dat iemand die thuis zit ook toch nog wel iets kan lezen over carnaval. En we hebben hem ook echt wel net even iets anders ingestoken met iets meer achtergrondverhalen, maar ook wat tips en tricks hoe je nou eigenlijk thuis de slingers op kan hangen. Hoi, ik ben Jip en ik ben 10 jaar oud. Ik heb hier een carnavalswagen gebouwd, helemaal van Lego. En ik ga nu uitleggen waar alles voor staat. Er staan alleen maar poppetjes op en ook 1 hele grote, die staat hier. Die kan ook draaien. En hier achterop gaan 2 bootjes draaien. En ze zijn allemaal heel blij. Ze staan met hun handen zo omhoog dat het feest is. En hier staat een lantaarnpaal voor als het 's avonds donker is. Er heerst zoveel creativiteit in de stad dat we een oproep hebben gedaan van bouw je eigen kleine wagentje. En in de krant zelf komen een aantal van deze mooie bouwsels. Ik heb ook een muziekje erbij gezocht wat perfect erbij past. Die gaat zo. Met zijn feestende poppetjes carnavalswagen won Jip in zijn klas de eerste prijs. Toen ik het hoorde was ik wel echt heel blij. Ja? Ja. Trots? Ja, zeker. Heel erg. Het is vrij verliefd hoor. Ja. Wie bent u? Ik ben Paul Pla. En die beroep? Beroep ben ik burgemeester. En u? Ik ben Lucien Verhoef. En mijn beroep is tegenwoordig fulltime voorzitter Stichting Kielegat. We blijven het carnaval koesteren. Ik ben ook heel blij met alle activiteiten die online plaatsvinden. Maar tegelijkertijd het echte carnavalsgevoel hier op de markt
in de cafés. Ja, helaas, dat moeten we dit jaar missen. Ik denk dat alles wat we kunnen doen om dat carnavalsgevoel toch aan de man te brengen, dat moeten we doen. En daar hoort de kontklopper, het krantje zeker bij. Mijn naam is Rob van Uden. In het dagelijks leven pastor en diaken, met de carnaval onder andere voorzitter van de jury voor het meest carnavaleske gedicht. En vandaag kiest de jury de winnaar. 2 gedichten springen er nog uit. Alles op zijn gat in het kielengat en wat een mombakkes. Dat vond ik zo'n grappig woord. Ja, dat heeft hij heel mooi gevonden, dat is het mondkapje. Bij mij staat hij echt met stip op 1, de mondbakkers. Ja, ik vond het heerlijk. Ik vond het echt, voor mij, het is mijn nummer 1 geworden. Oké. Wat een mombakkers. Kijk eens, ons nieuw Kielegatse embleem. Dat is leutig. Wat staat er dit jaar op? Dank ervan af. Doe niet zo moeilijk, vent. Alsof gij niet lezen kent. Alles op zijn gat in het kielengat. We komen hier samen doorheen. We steunen elkaar in onze stad. Houden elkaar op de been. In ons kielengat, in ons mooi Breda, buigen wij niet voor een virus. We blijven vieren tussen Mark en A, zolang onze vriendschap nog hier is. Ja, vooral de laatste, hè? Dan krijg je tranen van in de ogen. Dat doet bij mij, hè, zoiets. Nou, ik denk dat juist dit jaar genoeg munitie was om een mooi gedicht op te stellen. En de top 3 beste gedichten die komen in de krant. De jury neemt uiteindelijk een beslissing. En de winnaar wordt Alles op zijn gat in het kielengat. Met een dichter uit onverwachte hoek. Klaas Dijkhoff heeft gewonnen. Hoe kunnen wij dat allemaal niet wisten, hè? Ik wil je feliciteren met de eerste prijs die je gewonnen hebt. Dat is een onverwachte eer. Dankjewel. Dus mij is wel voor carnaval wel wat aan de serieuze kant. Maar volgend jaar, als ik niet meer in de politiek zit, dan zal ik volle bak, vol gas gaan om het heel carnavalesk te maken. Ja. En alle risico's te nemen die er zijn. Maar we komen hier de eerste kontklopper aanbieden. Dus ik zou zeggen, trek hem eraf. Het is toch mooi dat dit er gewoon is. Dat mensen toch nog iets van plezier hebben thuis met een krant. Nou, ik ben echt wel super trots op heel het werk wat hier aan geleverd is. Ja, hij is een heel mooi exemplaar geworden. Ik denk eentje om voor altijd te bewaren. Ja, ik ben er heel blij mee. Van Breda gaan we naar Schijndel. Zo, en dan pak ik hem daar. Want ook hier zitten ze niet stil. Ja. Dan loop ik hier achterdoor. Dat houdt niet. Punaises. Dat is te zwaar. Punaises. Denk ik. Ja. Nou, ik hoop niet bij de ballonnen. Zo. Ik vind het wel mooi hier zo. Ja. Wij zijn nu de oud-bruidsparen aan het ophangen. Ik hou hem vast. Die in het onecht verbonden zijn. Ja. Er zijn er 26. En die hangen we nu neer zodat het ook mooi is dat je kunt terugkijken wat in het verleden was zoals het was. Een carnavalstraditie die vooral in Limburg en Brabant nog springlevend is. De boerenbruiloft. Het basisprincipe is simpel. 2 mensen doen net of ze met elkaar trouwen. Voor 1 dag zijn ze in de onecht verbonden. En dat is reden voor een feest. Als je het onechte bruidspaar bent, wat de normale omstandigheden zijn dat je een dag in de belangstelling staat. Er worden allerlei sketches gedaan. En daaraan vast zit ook nog een brunch. Balkenmerij en bloedworst en krentenbrood. Al dat soort zaken die er vroeger ook gegeten werden. En die worden nu dan ook gegeten. En de poffer, die moet zeker gedragen worden door de dames. Want dat is toch wel traditie. Wie is toch dat meisje met dat kuiltje in haar wang? Rosemarie. Nou, de poffer erop. De poffer is wat vroeger een boerin droeg. En dan met name met feestdagen en als ze er mooi uit moest zien. Het is of zo. Ja, het maakt niet uit. Het is allemaal even mooi. Ik zou dit doen. Ik vind dit mooier. Geen grootse boerenbruiloft dit jaar. Maar er wordt wel alvast een echtpaar van volgend jaar gekozen. Vandaag solliciteren 4 kandidaten. Mooi.
Die hebben een open sollicitatie en dan moeten ze op een ludieke manier zich presenteren aan de jury. En laat ze maar eens naar ons toe komen en zeggen: ik wil graag met die trouwen. In het onecht uiteraard weer. Het mag niet je eigen partner zijn natuurlijk. Probeerde een liedje te schrijven voor een deurske dat ik had gezien. Want ze was ooit prinses en ik dacht meteen yes. En de naam was bijzonder Janine. De laatste repetitie voor Cor en Janine. Zij doen een liefdeslied met doventolk. Je kunt lonken op 1,50 meter. Naar een mondkapje geel, groen en wit. Ja, het is een lied dat ik denk van, daar kan ik mijn gevoelens voor haar in kwijt. En oké, ze is niet perfect, maar ik probeer toch te zeggen in deze tijd, ik doe het ermee geweldig. Het is heel bijzonder. Ze zijn net zo bijzonder om een boerenbruid te zijn, of bruidegom, als een prins of prinses. Ze is geen echt model, zit niet strak in de vel. Ze is niet vies van wijn en ze ruikt niet naar tijm. Ook niet schuchter, niet nuchter en geen geheim. Yes. Box. Gaat die horen. Yes. Ik vind het wel spannend. Het is competitie, hè. We gaan ervoor. We gaan gewoon, wij willen het gewoon worden en dat is het. En onze tegenpartij, wij weten niet wat die doen. Een paar straten verder zijn Agnes en Ron hun speech aan het voorbereiden. Ik kom binnen dan als goedemiddag, dames en heren. Welkom. En dan begin jij over die 1,5 meter. Ja, ik vind het toch wel heel erg lastig hoor, zo 1,5 meter uit elkaar. Als je zo verliefd bent. Zenuwachtig? Ja. Heel erg. Dit is zo buiten mijn comfortzone. Dit is echt... Hoi. Ze gaat tot in uw huig, hoor. Ik heb tranen in mijn ogen. Hoe is dat liedje ook weer? Maar goed, de mannen niet hoeven te bevallen, hè, Letty. Nog even door de teststraat en dan kan de jury van start. Ja, de Schotsbos-Rinnekes, we gaan dus beginnen. En het gaat dus over deze, hier, waar hier staan. En dat is de poffer met de pet. En daar ging het uiteindelijk over dat ze die gaan dragen op het moment dat het dus zo wijd is. En ik wil dan ook aankondigen, Cor en Janine. Ze is geen echt model, zit niet strak in de vel. Ze is niet vies van wijn en ze ruikt niet naar tijm. Ook niet schuchter, niet nuchter en geen geheim. Nee, ze is niet perfect, ook niet als je goed kijkt, maar het rijmt. Dan gaan we naar het tweede bruidspaar. Dus ik zeg, jury, zetten we ergens schrap, want het zal zeker mooi worden. En ik wil dan ook aankondigen Agnes en Ron. Agnes, mijn aanstaande bruid. Je moet even vergelijken eigenlijk destijds dat prins Willem-Alexander getrouwd is met Maxima. Dat niveau, hè, dat niveau, dat staat hier. Want wij zijn carnaval. Wij ademen carnaval. Ik zal eens wat harder gaan praten. Goed zo, bravo. En Agnes, wil je met me trouwen? Ja, mijn antwoord weet je echt. Mijn antwoord weet je al, dat is ja. Dankjewel. In totaal hebben 5 echtparen gesolliciteerd. Ja, ik vind dat jullie het heel goed doen. Komende week, tijdens carnaval, maakt de jury bekend wie volgend jaar de poffer draagt. We kijken elkaar nog eens heel verliefd aan. We trekken verder naar het zuiden en nemen een kijkje in Tegelen. Het is op het moment erg rustig in deze bouwhal. Normaal rondom deze tijd dan, zijn hier diverse groeperingen zijn hier bezig echt om nieuwe creaties van de wagens te bouwen. Nou, je ziet wat er nou gebeurt in de coronatijd. Er is eigenlijk niemand aanwezig in de hele hal. En ja, helaas. We zullen weer een jaar moeten wachten om de nieuwe creaties weer te kunnen bouwen. Er worden dit jaar geen grote praalwagens gemaakt. Maar hier in het Limburgse Tegelen wordt er toch geknipt en geplakt. Met betonijzer vleg je de grove vormen. Daarna doe je daar kippengaas overheen. Ja, dan ga je het bewerken met papier-mâché. Dus gewoon oude kranten, telefoonboeken met bankplaksel.
En als we nou die pop erbij pakken, pak ze die pop er even bij, door. Kijk, dan heb je die pop. Zo. Dus als het rechtop staat, dan gaat hij dit doen. Zo, dus dan gaat hij, kijk. Ja, en dan gaat de ganse moer. Ja. Carnavalsvereniging Den Oeles bedacht een alternatief. Geen praalwagens voor de grote optocht? Nou, dan doen we toch een tentoonstelling met miniatuurwagens. Carnaval, zoals wij dan in Limburg noemen, de vaste avond, is iets waar je niet van de klemmer kunt strepen. Ja, je streept Pasen en Kerstmis streep je ook niet van de klemmer. Carnaval streep je ook niet van de klemmer. Het is een uitlaatklep voor de mensen. Even lekker ontspannen, even gek doen, even de dagelijkse zorgen vergeten. En dat is ook in deze tijd is dat belangrijk om daar gewoon de aandacht aan te besteden. Ik denk dat we deze dag wel langer moeten maken voor de kop. Ja, misschien wel. Normaal gesproken zijn we vooral in deze fase een aantal dagen per week aan het bouwen met z'n allen. En dit is eigenlijk een heel leuk initiatief weer om toch wel met z'n allen op afstand een beetje bezig te kunnen zijn. Al zei je op klein formaat. Ja, dat is eigenlijk een vriendenclub. Het is eigenlijk ontstaan uit het handballen en er zijn eigenlijk heel veel andere vrienden bijgekomen. En aanhang en eigenlijk van alles. Dat is wel leuk. Vaak zie je ook dat de groepen al meer dan 30, 40 jaar gewoon ieder jaar de wagens bouwen. De mannen die zijn vaak aan de wagen aan het bouwen en dan zijn de vrouwen die zijn dan weer met de kostuums bezig. Dus het is gewoon een hele mooie sfeer om samen iets te creëren. Het Limburgse dorp Tegelen kent een lange historie met carnaval. Dit zijn beelden uit 1928. Ook toen was het al traditie om grote praalwagens te bouwen voor de optocht. Nou ja, wat het moet worden is, eigenlijk elk jaar maken we iets wat in het thema staat. Nou ja, dit jaar is het natuurlijk geen thema. Daarop willen wij eigenlijk uitbeelden dat we een jaartje overslaan. Met een knipoog natuurlijk. En het overslaan gebeurt eigenlijk op een tennisveld met een tennispoppetje. En dat we slaan van 2021 naar 2022. Dus dat is eigenlijk een beetje het idee voor dit jaar. Wat zou er leuk zijn om toch de carnaval, de vastelovend zoals wij dat zeggen, even de kop op te laten steken. En ja, hoe kan de vastelovend de kop opsteken? Ja, met een narrenkop. Die is kenmerkend voor de carnaval. Die moest er ook in voorkomen. En wat natuurlijk van belang is om een kleurrijk geheel te maken. Dit zijn de kleuren dan die ik erbij bedacht heb. Ik loop dit jaar niet blikken. Het is geen optocht. Niemand kent de boete toe. We kennen niet de straat op, niet in het café en zo. Maar als we het zo doen, ik loop niet blikken. Dus mijn gezicht is niet zichtbaar. Maar dan komen die blikken dan voor. Oh ja. Blikken. Ja. Bedankt. Hey Jeanette, hartstikke leuk man. Zee. De zoezers. Dat zijn mooie creaties die ze gemaakt hebben. Vandaag is de deadline. Alle wagentjes moeten worden ingeleverd. Hartstikke leuk man. En er zit nog een verlichting onderop, maar dan dat is een beetje file om hem aan te krijgen. Nou, de mensen hebben daar de laatste weken flink aan gewerkt. Nou, het blijkt duidelijk dat creativiteit hier wel in het dorp zit. Ja, dit is het geworden. Dit is het eindresultaat. Tevreden? Ja, super. Ja, het was hartstikke leuk voor te doen. Dat sowieso al. Hoeveel uur werk zit erin? Nou, ik denk toch wel een uurtje of 10, 12 toch wel hoor. Ja. Ja, het is gewoon top. Gewoon top. Een groot hoog niveau van creativiteit in Tegelen. Ik durf bijna te zeggen dat het er mooier uitziet dan een echte optocht. Ik was wel tevreden over. Het is mooi geworden. Komende maandag, op de dag dat normaal gesproken de grote optocht door de straten gaat, wordt de winnaar bekendgemaakt. Morgen in Carnavalshart. Want wat er ook gebeurt, carnaval zit in ons hart. Heel veel mensen zijn echt intens verdrietig dat ze niet
kunnen doen wat ze het allerliefste doen. En dat is die carnaval vieren met elkaar. Niet altijd roze geur en doorgaan. Graat, Ja. als je dat liedje hoort en dan de einde. Ik krijg iedere keer die kippenvel. Ik ook.